Joet is in Ljouwert maar het Uitfestival, het nieuwe culturele seizoen niet aanzetten. Het festival met muziek, doens en oorculturele activiteiten voelt voor de zesde keer plak. Wichtige speler is de organisatie van de culturele Haardstad 2018. Die ben al een eind op streek. Nou, er is al heel veel werk gedaan. Er zijn al 41 projecten in de steigers gezet, waarvan er al 10 in een wat verder voor het stadium zijn. Maar het klopt, we moeten ook nog heel veel doen. Maar je merkte dat het echt vibreert in de stad en in Friesland. Dat iedereen er zo langzamerhand mee bezig is. Dus wat dat betreft denk ik dat het al behoorlijk op stoom is en dat dat de komende jaren alleen maar beter wordt. Kunstenaar Martin Winters kreeg een prijs van de gemeente voor zijn Skip de Lading. Waarmee hij in 2018 terug Europa zil. Hij iepen het festival. Als we samen in de auto zitten, als we een waterijsje eten op de kinderboerderij, denk ik de hele wereld piept, behalve wij. Voor de theaters liep het een goed seizoen te worden. De Harmonie in Ljouwert heeft al 22% meer kaarten verkocht als Vlienier. We willen dit hier in slagen om weer hele grote cabaretiers naar de Harmonie te krijgen. Zoals Goesman en Brigitte Kaandorp, Joep van het Hek, Bert Visser. Dus dan speel je al wat op zeker. En ik weet ook dat het landelijke sjoen al je krijgt daar even wat beter gaat als de Harmonie. Jong en oud kwam Joet in actie om mensen warm te krijgen voor cultuur. Al slagen dat net bij elke niet in.